Door de reorganisatie bij het University College Roosevelt gaat het goed komen, zegt de nieuwe dean daar. Maar dat gaat niet vanzelf. We zijn nog steeds aan het opbouwen, dus ook met zo'n nieuw programma moet je weer naamsbekendheid krijgen. Je moet het ook bewijzen, je moet het laten zien. En verder in deze Zeeland nu. Fietsbanden oppompen met stuurknopje. En toch meedoen ondanks beginnende dementie. Goedenavond. De reorganisatie bij het University College Roosevelt in Middelburg wordt het begin van een mooie toekomst. Dat voorspelt de nieuwe dean van de universiteit, Gerda Andringa. Ze treedt aan midden in een reorganisatie. Een kwart van het personeel wordt ontslagen en het onderwijsaanbod gaat op de schop. Dat moet ook wel, want het aantal studenten daalt en het Rijk bezuinigt op hoger onderwijs. Maar Andringa ziet perspectief voor het UCR. Dit is ze dan, die nieuwe dean. Gerda Andringa heet ze en ze werkt er al 15 jaar. Aan haar is nu de schone taak om het UCR toekomstbestendig te maken. Het is natuurlijk spannend. Ik vind het een ongelooflijk mooi college. Ik heb heel veel liefde voor het onderwijs hier. Dus ik vind het echt een eer om daar de dean voor te kunnen zijn. Ik kijk er enorm naar uit. Ik denk ook dat er veel meer nog te doen is met onze regionale partners. En juist door dat meer met Zeeland te doen, denk ik dat je het programma alleen maar kan verrijken. Dus daar kijk ik enorm naar uit. Ze treedt aan in moeilijke tijden, want het gaat niet goed met het UCR. Kritiek op de reorganisatie waarbij een kwart van het personeel wordt ontslagen. De ontslagen docenten werden verteld dat ze hun boeltje konden pakken en vertrekken. Maar toen kregen ze ineens te horen dat ze toch nog moesten doorwerken tot in juli. En voor veel docenten en studenten was toen de chaos compleet. En toen was natuurlijk iedereen volstrekt verbijsterd. We weten niet wat we moeten. De docenten weten niet wat ze moeten. Het lijkt erop dat niemand weet wat er precies aan de hand is. En dat is heel slecht voor het onderwijs. Dat is zeker. Het UCR zou te veel mensen hebben ontslagen en ook op het verkeerde moment. Want juist net nu moeten nieuwe studenten zich inschrijven. En ook de communicatie kon dus beter. Maar de nieuwe dean vindt niet al die kritiek terecht. Ik vind eerlijk gezegd ook wel dat het behoorlijk is aangezet. Ik heb een aantal reorganisaties meegemaakt en je ziet ze natuurlijk ook gebeuren bij Twente en bij andere universiteiten. Ja, ik zie eigenlijk geen enkele reorganisatie waarin die chaos er niet is. Hadden we het hier beter kunnen doen, wellicht. Je kunt altijd beter. Het is achteraf ook altijd makkelijker om te zien van, goh, hadden we dit nu maar anders gedaan. Maar het is wel zo dat de financiële situatie dusdanig was dat het moment was om een verandering aan te brengen in de organisatiestructuur, zodat die ook efficiënter zou zijn. Dus daar sta ik wel achter. En tegelijkertijd was het verlies van een aantal van mijn zeer dierbare collega's waar ik gewoon 15 jaar mee heb samengewerkt. Dus het is een heel gemengd gevoel wat ik daarbij heb eigenlijk. Uw voorganger, interim dean Chef Smekers, die had het erover dat er 2 magere jaren nu aan zouden komen en dat het daarna weer beter zou gaan. Deelt u dat toekomstbeeld? Ja, ik denk dat we realistisch moeten zijn. Ik denk wel dat we in ieder geval het komende jaar een mager jaar zal zijn. En we zijn nog steeds aan het opbouwen. Dus ook met zo'n nieuw programma moet je weer naamsbekendheid krijgen. Je moet het ook bewijzen, je moet het laten zien. Studenten moeten daarover kunnen vertellen, de docenten moeten daarover kunnen vertellen. Dus dat kost gewoon even wat tijd. En ik denk dat dat wel een realistische inschatting is, dat we 2 magere jaren tegemoet gaan. Ja. Maar of het ook echt gaat lukken om na die magere jaren de weg omhoog weer te vinden, dat is nog maar de vraag. De komende jaren is het in ieder geval voor het UCR erop of eronder. Alle bewoners van het wooncomplex aan de Adriaan Koortelaan in Vlissingen moesten gisteravond het gebouw uit. Oorzaak was een zwarte rookontwikkeling nadat een scooter in de brand was gevlogen in de fietsenstalling. De zwarte rook trok het hele gebouw door. De brandweer heeft de scooter geblust en alle ruimtes geventileerd. En voor zover bekend raakte niemand gewond. Rond middernacht konden de bewoners weer terug naar hun kamers. Het archief van de Delta-dienst is door de UNESCO uitgeroepen tot werelderfgoed. Eerder werd het archief al uitgeroepen tot Nederlands erfgoed, maar nu reikt dat dus veel verder. De Delta-dienst is opgericht na de watersnoodramp van 1953 om ons land met dijken en dammen te beschermen en bestond tot de opening van de Oosterscheldekering.
Volgens de UNESCO laat het archief zien hoe internationaal baanbrekend de bouw van de Deltawerken is. Het archief ligt bij het Zeeuws Archief in Middelburg. De hardheid van je banden regelen met een knopje op je stuur. Een Middelburgse uitvinding met een enorme impact. De vinding zorgde dit weekend tijdens de wielerklassieker Parijs-Roubaix mede voor een overwinning van Pauline Ferrand van de ploeg Visma Lease a Bike. Ja, het systeem ligt hier. Het is eigenlijk een unit waar een klein pompje in zit. En die unit zit in een fietswiel. En die zorgt ervoor dat je je bandendruk tijdens het rijden kan beïnvloeden. Dus je kan tijdens het fietsen je bandendruk verhogen en verlagen. Gert-Jan van Ginderen werkt inmiddels in Eindhoven, maar deze uitvinding is bedacht in Zeeland. Ik heb zelf veel gefietst en doe dat nog steeds. En tijdens de kustmarathon Zeeland, 8 jaar geleden, is dit idee ontstaan. En ben ik eigenlijk gestart met de ontwikkeling. Met dit als resultaat. Zijn uitvinding heeft wellicht een grote toekomst, want niet alleen in de topsport kan het gebruikt worden, ook de gewone fietser kan er voordeel van hebben. Word je hier dan rijk van? Nou, kort termijn niet, want deze ontwikkeling heeft 8 jaar geduurd en vele miljoenen gekost. Maar uiteindelijk zit hier wel een hele grote marktpotentie achter. En we weten ook vanuit andere grote bedrijven, en dan praat ik echt over de wereldspelers, die hebben het ook geprobeerd om dit te ontwikkelen. En wij zijn, kan ik zeggen, de enige die het ooit is gelukt om dit tot een product te brengen. En Pauline Ferrand maakte daar gisteren dankbaar gebruik van in Parijs-Roubaix. De gemeente Vlissingen houdt alle informatie rondom de bouw van de omgekeerde basisschool in Oost-Soeburg toch geheim. En daarmee negeert de gemeente haar eigen bezwarencommissie die vindt dat een deel van de informatie wel openbaar moet worden. Het gebouw werd bekend als de omgekeerde school omdat de bouwtekening werd omgedraaid en de school verkeerd werd neergezet. Omroep Zeeland deed een beroep op de wet Open Overheid, de WO, om openbaar te krijgen wat er misging. Maar de gemeente wil die informatie dus niet prijsgeven, omdat het de belangen van de gemeente zou schaden. De Partij voor Zeeland wil een discussie over het gebruik van kunstmatige intelligentie in de provinciepolitiek. Volgens de partij gebruiken steeds meer mensen AI voor onderzoek of het opstellen van vragen. En er kunnen daardoor fouten in de discussie sluipen, doordat AI soms foute antwoorden geeft. De Partij voor Zeeland vraagt zich ook af hoe het met de privacy staat als mensen gegevens in programma's als ChatGPT stoppen. Het taboe rondom dementie moet verdwijnen. Dat vindt het Odensehuis in Zierikzee, een inloophuis voor mensen met beginnende dementie. Het huis is een campagne gestart om mensen op Schouwen-Duiveland en vooral ook verenigingen bewust te maken van dementie. De spelletjesmiddag is in volle gang in het Odensehuis in Zierikzee. Het ging goed? Ja, ging geweldig. Nou, ik heb een keer gewonnen, ja. Hier kunnen mensen terecht met beginnende dementie. Er wordt gelachen. Dus dat noem ik al. Dominee. Dominee. Wat doen we dominee, hè? Domino. Dominee. Geknutseld en met elkaar gepraat. Die hebben wat te doen. Dus dan gaan de dagen ook weer veel sneller voorbij. Ja, dit zijn mensen echt in een beginfase van geheugenklachten, dementie. Vaak helemaal geen diagnose of indicatie of niks. En deze mensen zijn eigenlijk nog veel te goed voor een dagbesteding. Dus die hebben ook andere wensen, andere verlangens. En de mensen kunnen hier gewoon in alle vrijheid met elkaar daarover spreken. Voor Leni Verkade is het inloophuis een uitkomst. Ook zij heeft beginnende dementie. Hoe is dat voor u? Nou, het valt soms mee, maar soms dan zit je te vertellen en dan weet ik het ineens niet meer. En dat heeft met die dementie te maken. Ze komt inmiddels een aantal maanden in het Odensehuis, waar ze gelijkgestemden treft. Ja, daar ga je dan natuurlijk wel eens goed over praten natuurlijk. Hè. Dat is dan wel eens leuk natuurlijk. Nou ja, leuk kan ik niet zeggen, maar het hoort erbij. In het Odensehuis snappen ze elkaar, maar voor de buitenwereld is dat vaak moeilijk. Daarom is de Doe Mee-campagne in het leven geroepen. Doet u ook mee? Doe jij ook mee? Doe je ook mee? Doet u ook mee? Oh, doe u ook mee? Doet u ook mee? Een campagne die vooral gericht is op verenigingen. Wat we vaak zien is dat mensen niet meer goed mee kunnen met hun spel of met hun hobby of sport of wat dan ook. Of dat vrijwilligers foutjes gaan maken. En dan worden ze of weggestuurd of mensen uit schaamte trekken zich terug, gaan naar huis. Dan heb je toch dat je dingen vergeet. Hè? Dat is ook vervelend natuurlijk, want dan heb ik dingen, leg ik ergens neer.
weet ik niet meer waar het ligt. Terwijl ja, met vaak heel eenvoudige aanpassingen kunnen mensen gewoon erbij blijven. En er is gewoon nog heel veel onbekend. Als mensen het woord dementie horen, denken ze eng. Terwijl er nog heel lang heel veel mogelijk is. Eén ding is het belangrijkst om vrijwilligers met dementie bij de vereniging te blijven betrekken. Nou ja, door allereerst te communiceren, door er open over te zijn, door het bespreekbaar te maken. En door mensen het gevoel te geven dat, ook al vergeten ze soms wel eens dingen, dat ze er gewoon bij blijven horen. Inmiddels zijn er al verschillende verenigingen die zich aangemeld hebben en zeggen dat ook zij meedoen. Bij die verenigingen komt Pauline langs om te vertellen hoe zij met dementie om kunnen gaan zodat het taboe verdwijnt. De straat was nat toen we vanochtend naar buiten keken. Er was wat regen gevallen, maar in de loop van de dag kwam de zon toch nog aardig tevoorschijn. En morgen neemt de kans op buien behoorlijk toe. En af en toe zit er ook nog wel wat zon bij. Maximum morgen tussen de 15 en 19 graden. Daarna wordt het toch weer wat zonniger, maar wel iets frisser. En meer Zeeuws nieuws is te vinden op onze site, onze app en onze socials. Daar het verhaal over Martijn de Vries. Hij liep zaterdag de marathon van Zeeuws-Vlaanderen. En gisteren, dus een dagje later, ook nog eens een keer de marathon in Rotterdam. En vandaag stond hij gewoon weer voor de klas. En tot zover deze Zeeland nu. De werkweek is weer begonnen, de kop is eraf. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.